Ik maak ze me absoluut zorgen. Ja, ik ben bang voor onze toekomstige generaties dat die net meer kunnen leven in een wereld zoals wij die sjuggen. Nou, en dat wij de wereld nou eigenlijk vergrieën met mij hoe wij nou bezig zijn. En dat maakt echt alles. De opdracht is om voor de toekomst oplossingen te betekenen voor de energietransitie. Zonnepanelen, windenergie, maar ik sedumdaken, dat zijn groene daken waar je zonlicht op kunnen vangen. En de green die vangt de wetter op, dus dat zorgt, dat is gewoon beter. Isolatie, dat soort ideeën binnen eruit kwamen. En zo'n oud-Hollandse molens gaan we in Noord-Friesland en daar is dus de generator in kunnen stoppen. En als die dan draait, dan werkt er ook energie op. Waarmee je naar het eigen verbruik, meestal zelf thuis kunnen doen. En wat daar de oplossingen eventueel in zijn. Vooral wat meer isoleren en extra dingen aanschaffen om het verbruik te verminderen. Leerlingen die misschien tijdens een normale les zich niet zo onderscheiden, die onderscheiden zich tijdens zo'n project met creatieve oplossingen. En ik hoop dat de gemeente en de energiecorporaties daar een voordeel mee kunnen doen. De leerlingen worden beoordelen door een vakjury.